Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets van gaan we poten met Ton. Ik ben weer op weg naar Limburg Plant, naar Diana. Ik ga eens kijken, want ik heb er zin in om een boom te gaan planten. Want ik heb al zoveel bomen gezien, allemaal van die jong dingetjes. Maar ik wil eigenlijk een boom hebben die al groot is en die nog kindzien groter werden. Dus niet zoals het spreekwoord is, boompje groot, plantertje dood. Hang eens om. Zie ze? Oh ja. Mensen hem, Hallo, Diana. Hallo, Ton. Je kent heel even naar binnen lopen. Ja, dankjewel. Dank je. Hoi, Ton. Ik ben op zoek naar een boom. Het moet niet zo zijn, een boomje groot, plantertje dood. Oké. Dus heb ze zo goed voor mij? Dat kan. Ja? Dan neem ik tegen met de kwikkerieën, Ton. En ik ken ze zelf die een boom moet gaan zoeken. We hebben ze een verschillende diktemoten uiteraard. En ook in verschillende soorten. Dus ik kan het beste doen een flinkere boom metnemen. Ja. Anders dan maak ik het niet meer met dat te groot is. Ik moet het wel nog allemaal zien. Hè? Boompje groot, plantertje dood. Ja, dat zag ik al. Hè. Smaakt tegen een etiket. Is goed. Ja. Dan gaan we zo meteen een boom uitzoeken, Ton. Dan hangen we een etiket aan, zodat we weten welke boom het weer voor die goed moeten doen. Ja, moet ik ze metnemen. Oké, dankjewel. Ja, kom maar, kom maar. Oké, goed zo. Kom maar. Ja, kom in. Goed zo. Oh, dit is wel een aardige grote Diana. Ja, Ton. Dit is inderdaad een sierkaars. Ja. Er zit een volle bij de bloei nu, zoals ze zus. En de boom is ongeveer al een jaar of 15 oud. 15? 15 ongeveer, ja. Ja, maar zo groot moet er wel weer. Ja. Daar wil ik dan nog wel metmaken. Maar dan heb ze al direct meteen bomen in de tuin staan. Ja. En dan kunnen ze er nog altijd om planten dan? En dat kan altijd omgeplant worden. Oh, zo. Die werden niet om de zoveel jaar ondersneeën. Ja. En dan gaan die weer kleine worteltjes aanmaken. En dan kunnen die ook weer verplant worden en bij dicht in de tuin gezet worden. Oké. Dus, En wat hebben we nog meer? Wat zal ik nog meer kunnen doen? dat is bijvoorbeeld een magnolia. Magnolia strook, platanusboom, ook wel een behoorlijke dikke boom. Dan hebben we een sierpeer, wat dadelijk ook volop in de bloei komt te staan. Moet ik ongeveer verstaan als sierperen? Komen daar peren aan of zo? Er kennen vruchtjes aan komen, die zijn niet eetbaar. Oké. Nee, het is meer eigenlijk voor de seer van de bloesem wat er gaat krijgen en het prachtige blaad wat er dan nog gaat krijgen. Ja. Ja, ik heb toch liever gehad met een bloem in volgens mij. Lopen we heel even door. Ja. Nou, je staat wel behoorlijk het bij met Diana. Als ik dat hier, wat is dit die je vergeet? Dat is een Halesia. Ja, dat vind ik niet zo mooi. Nee, dat vind ik persoonlijk niet zo mooi. Oh! Ja. Hier komen we van de buurt van de bloemen, zeg. Ja. Dit is een prunus. Prunus, wat? Prunus Serracifra nigra op zijn Latijns. Dat is eigenlijk een sierkaars. Een sierkaart, ja. Dat hoor ik leren, want dat hangen was me te moeilijk. Maar de vraag is al, hè, boompje groot, plantertje dood, Ton. Ja, boomje groot, plantertje dood, ja. Maar dit is dus al eigenlijk een volwaardige boom. Oh, en wie groot moet je het gaat gaan maken dadelijk in de hoofd dan? Hè? Belangrijk is dadelijk, wanneer ze hem gaan spoten, maak een gaat van ongeveer 80 bij 80 diep. Zorg dat ze geen klei logen in de grond hebt. Dan moet ze goed doorheen graven. Dus ik moet eigenlijk kijken dat ik zo'n grond heb eigenlijk. Ja, gewoon gooien losse grond. Meng dat met het gooie potgrond. Dan werk ze het gaat weer op. En dan wordt de boom even diep teruggepoot bij dicht weer de rioog in de kwikkerie uitgestangen. En dan even een steunpulken dan even. Dat de boom met het gaat waaien dat er zich niet om gaat kiepen of scheef gaat aangroeien. Ja. Dus dan heb ik zo gaat van 80. Wie dik is dat kameraad hier? Dan zullen we eens even gaan meten, Ton. Ongeveer een meter vanaf de grond, dan meten we weer altijd de dikte van de boom. De omtrek van de stam. Ja. En dit is al in de 25-30 omtrek. Dus kunnen we zo meteen nog eens even kijken wat het kost. Dus wie ooier de boom, wie meer dat er kost? wie meer dat er kost, dat klopt. Oké, en hoe weet ze van bejaarden is? Ongeveer door de moot en maar weer om de zoveel jaar werden die dus ondersneeën. Dus dan stoppen die weer even met groeien, gewoon die weer kleine worteltjes maken en dan groeien ze weer verder.
Wanneer er bij je in de tuin wordt gepoot, dan zul je ook merken dat er veel sneller, groter wordt en ook dikker qua stam gaat worden. Nou, dan is voor mij eigenlijk de keuze heel eenvoudig. Ja. Dan werd het een gaat van 80-80. Hè. Ik zal eens even de kameraad eromheen gaan hangen. Zo. Dan gaat met naar Meelijk. Wat zijn ze nu en niet? Dit is de boom, dit is een buim met rooien nu op dit moment. Dus die bestellen buim, ik wil die en die boom, die en die dikte maat. En dit is wie de jongens het goed doen. Oh, zo werd het bij mij straks ook goed gedaan. En van dicht werd met kluit goed gedaan. Ja. En nu in deze tijd van het jaar, dus ze zus, kennen ze nog met blote wortel goed gedaan. Oké. En dat is wat ze dus nu en doen zijn. Ja. Oh, dat is wel, ja, het zal wel niet vreemd zijn, maar ik vind dat vreemd. Deze, toen ze het helemaal kaal maken, deze is dadelijk met kluit. Ja, ja, dat vind ik is dadelijk, dat wordt met een kluitmachine met kluit goed gedaan. Maar voor dit soort type buim nu kennen we ze met blote wortel doen. Wel, dus ook in de blote wortel kennen ze nu goed verkopen. De buimen staan ook eigenlijk in een soort van stilstaan. En het is een stuk goedkoper dan mensen ze dadelijk in pot verkopen. Ja. Oké. En dit is ook nog eens de beste tijd van het jaar om veel buim om te poten. Met blote wortel. Is dat omdat ergens in de mond zitten of zo? Of waarom is dat? Ik heb al die gehoord dat ze er in de mond zit, moesten snoeien en allemaal de flauwekul. Klopt dat? Ja, dat klopt ja. Aha. De tip van Ton, hè? Snoeien met de R in de maand. Zo, dat was me toch wel een ritje zeg. Ja. Wanneer kreeg je nu met de boom? Volgende week komt de boomrooier, de kluitmachine. En dan wordt de boom verdicht met kluithoed gedaan. En dan geven we er even een telefoontje en dan kan ze hem komen halen. Dus je kan alvast een gaat gaan van 80-80 zaksen, hè? 80-80 breed, 80 diep. Goed mengen met het goede potgrond. Zorg dat de grond goed los is. En dan kan ze hem poten. Ja, en dan is dadelijk het buimpje rood en het plantertje leeft nog. Kijk, en dat moet er wel bij. Ik zal zeggen, tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.